Bij een busongeluk in Para zijn 4 kinderen zwaar gewond geraakt. Dat meldt de politie in een persbericht. Een particuliere lijnbus met schoolkinderen is aan de Kennedyweg nabij Coropina in de Trens beland. De politie van Rijsdijk trof de chauffeur zwaar gewond aan. De 4 gewonde kinderen waren niet aanspreekbaar. Zowel de chauffeur als de kinderen zijn opgenomen in het academisch ziekenhuis. Uit voorlopig onderzoek blijkt dat de chauffeur door tot nog toe onbekende redenen de controle over het stuur verloor. Hij kwam tegen een elektrische mast aan en belandde tenslotte in de Trens. De chauffeur is niet in het bezit van een geldig rijbewijs. Zijn rijbewijs is reeds een jaar vervallen.